Welkom bij Procesbasis. In deze video kijken we naar actietypen en taken, de plaatsingsmethode en uitvoeringsmethode en het taakschema. Een actietype kan worden gebruikt om een handeling door grip te laten uitvoeren of als signalering om zelf een handeling uit te voeren. Een handeling die het systeem automatisch voor je kan uitvoeren is bijvoorbeeld het versturen van een e-mail of document een x-aantal dagen voor de startdatum van een boeking. Bij het gebruiken van een actietype als signalering kan je denken aan een melding die je krijgt wanneer je bijvoorbeeld 4 dagen geleden een voorstel naar een klant hebt gestuurd, maar nog niets hebt vernomen. Een actietype kan dus voor verschillende scenario's worden gebruikt. De 2 belangrijkste voorwaarden om een actietype in te richten zijn de plaatsingsmethode en de uitvoeringsmethode. De plaatsingsmethode is altijd verplicht. De actie moet namelijk op een bepaald moment op een entiteit, zoals een boeking of een factuur, geplaatst worden. Een actie die bedoeld is om te gebruiken op een factuur, zal niet werken wanneer deze op een boeking wordt geplaatst. Een voorbeeld van een plaatsingsmethode is bijvoorbeeld boekingstatustype vrij eenmalig. Dit betekent dat de actie geplaatst gaat worden als er een bepaalde vrije status gekoppeld is aan de boeking. Per plaatsingsmethode kan er een aparte configuratie zijn om de actie te plaatsen. De verschillende plaatsingsmethoden zijn te vinden in het FO-proces. In tegenstelling tot de plaatsingsmethode is de uitvoeringsmethode niet verplicht. Een actie kan namelijk expliciet als signalering gebruikt worden om een melding te geven aan een medewerker dat er een bepaalde handeling moet worden uitgevoerd. Grip voert bij een signalering dus verder niets uit. Dit doet de medewerker zelf. Wanneer er wel voor een uitvoeringsmethode is gekozen, wordt er op basis van deze ingegeven methode en bijbehorende configuratie een handeling door het systeem gedaan. Denk hierbij aan het versturen van een e-mail een x-aantal dagen na thuiskomst van de boeker. Je kiest dan voor de uitvoeringsmethode Booking Mail versturen via e-mailschabloon. Door aan te geven welk e-mailschabloon er verstuurd moet worden, zal dit vervolgens automatisch worden uitgevoerd conform de ingegeven voorwaarden. Ook bij de uitvoeringsmethode zijn er verschillende mogelijkheden met elk hun eigen configuratie. Dit staat ook in het FO-proces beschreven. Voor de beeldvorming zal ik eerst laten zien hoe een actie werkt op een boeking. Ik heb hier een boeking met de status in afwachting. Ik weet dat ik over 10 dagen contact moet opnemen met de klant om te vragen of de boeking definitief kan worden gemaakt. Via het bliksemschicht-icoontje kan ik dan een actie toevoegen en met de filterdatum kan ik dan bepalen wanneer dit terug zal komen in de werklijst of overzicht van acties. Dit is dan puur een signalering die op een bepaalde datum getoond zal worden. Er wordt dan nog geen daadwerkelijke actie uitgevoerd. Uiteraard zou deze handmatige methode per actie erg tijdrovend en omslachtig zijn. Daarom hebben de acties zoals eerder aangegeven een plaatsingsalgoritme dat dit automatisch regelt. Een eventuele uitvoeringsmethode heeft zoals gezegd betrekking op acties die ook echt handelingen voor je doen, zoals documenten sturen, een aanvraag naar een leverancier sturen of een uitnodiging versturen om een enquête in te vullen. Via actietypen in grip kunnen actietypen worden aangemaakt of aangepast. Bij aanvang van de implementatie zal dit nagenoeg leeg zijn. Door op de code van een actietype te klikken, beland je op de detailpagina van dit actietype en kun je dit eventueel aanpassen. Wanneer er al actietypen zijn aangemaakt, kan het zoekresultaat worden verfijnd met behulp van de filters. Een nieuw actietype maken we aan via het groene plusje op de overzichtspagina. In het vervolgscherm vul je de code en naam in, selecteer je de publiceerbaarheid en eventueel de uitvoeringsmethode. Zoals aangegeven is de uitvoeringsmethode optioneel. In het FO-proces staat per entiteit beschreven welke mogelijke uitvoeringsmethoden er zijn en wat deze precies doen. Het plaatsingsalgoritme is dus wel verplicht en geeft de mogelijke triggers aan. De plaatsingsmethode stel ik hier in op handmatig eenmalig. Het actietype kan dan eenmalig op de categorie worden geplaatst. Met de categorie bepaal je de entiteit waarop de actie geplaatst moet worden. Ik kies er hiervoor om de actie te plaatsen op een boeking. En dit doe je dan handmatig. Kies ik voor de categorie factuur, dan kan ik het actietype eenmalig handmatig op de factuur plaatsen.
Bij een plaatsingsmethode boekingstatustype VIN eenmalig wordt het actietype direct op een boeking geplaatst wanneer de status van een boeking naar een financieel statustype gaat, bijvoorbeeld van nieuw naar DEF. Wanneer deze boeking na een DEF-status opnieuw wordt gewijzigd om vervolgens weer op DEF te worden gezet, zal het actietype niet opnieuw geplaatst worden, aangezien de plaatsingsmethode hier eenmalig aangeeft. Door direct uitvoeren aan te vinken, wordt in het geval van een ingestelde uitvoeringsmethode de actie na plaatsen ook direct uitgevoerd. Wanneer dit uitstaat, kan de actie handmatig of via een taak worden uitgevoerd. Tot slot is het mogelijk om aan een actietype een afdeling, urgentie en huidige datum mee te geven. Wanneer bepaalde actietypen niet direct worden uitgevoerd, kan het bij gebruik van de add-on werklijst met de huidige filterdatum op de werklijst van een bepaalde afdeling met een urgentie worden geplaatst om te worden uitgevoerd. Met toevoegen maak je het actietype aan en zie je 1 of 2 tabbladen verschijnen, afhankelijk of je zowel een plaatsings- als uitvoeringsmethode hebt ingesteld. Via het tabblad configuratie kunnen we extra voorwaarden instellen waaraan het actietype moet voldoen om geplaatst te worden, zoals een boekingstatus of wanneer een bepaald elementtype op de boeking aanwezig is. Met opslaan bevestig je de configuratie van het plaatsingsalgoritme. Taakschema's zorgen ervoor dat geplaatste acties op het juiste moment worden uitgevoerd, zoals een e-mail enkele dagen voor vertrek. In de taakschemalijst stel je in welke taak dit doet, hoe vaak deze taak draait en binnen welke periode. Bijvoorbeeld 1 tot 14 dagen voor vertrek. In taaklijst items zie je wanneer taken zijn uitgevoerd en wanneer ze opnieuw gepland staan. Hier zijn de uitvoermomenten handmatig aan te passen. In Grip ga ik naar taakschemalijst. Hier staan al je taken en kun je nieuwe aanmaken. Er zijn verschillende soorten taken die elk hun eigen configuratie hebben. Met het groene plusje kan een nieuwe taak worden aangemaakt. Als we uitgaan van het voorbeeld dat je een e-mail wil versturen een x aantal dagen voor vertrek, dan kies je bijvoorbeeld voor de taak boekingsacties op startdatumperiode uitvoeren. Bij de configuratie kies je dan de periode ten opzichte van de startdatum van de boeking, waarin de actie op de boeking moet worden uitgevoerd. Kies ik hier voor 1 en 14, dan geef ik aan dat wanneer bij het uitvoeren van de taak de boeking binnen 1 tot 14 dagen voor vertrek ligt, de actie mag worden uitgevoerd. Omdat je bij de actie dan hebt aangegeven dat de uitvoeringsmethode een e-mail versturen is, wordt er een e-mail verstuurd naar de gekoppelde klant of wederverkoper. In het FO staan alle taakschema's en de configuratie die aan de taken te geven zijn. Bij de pagina taaklijst items zijn geplande taken inzichtelijk en welke hebben gedraaid. Met een aanpassing in datum of tijd kun je dus een taak verplaatsen. Met deze uitleg zou je de basis van actietypen en taakschema's onder de knie kunnen krijgen. Tijdens het implementatietraject met OneTIS zullen de acties en taken worden opgepakt om een goede procesgang neer te zetten. Bedankt voor het kijken.